We hebben 10 dagen lampionnen gemaakt. En over 1 lampion doe je ook 3 uur. Zo mooi wordt dat in elkaar gezet. Wat we eigenlijk weer opnieuw onder de aandacht willen brengen met dit Sint Maartensbeeld, is het echte beeld van Saint-Martin, van Sint Maarten, waarbij het gaat over geven, over delen, over elkaar goed verzorgen, goed zijn voor je buurman, voor je vriend. En dat idee, dat is natuurlijk, dat besef is heel erg veranderd in deze tijd. En wij willen dat op een hele moderne, lichte manier, willen we dat eigenlijk weer terugbrengen. You're going to carry the horse? Yeah, we're going to carry it to the Domplein. Then he's going to go on a mast and go in the air with lanterns. Hoe vond je het? Best wel spannend. Waarom? Nou, we waren paarden met lampen en stangbuizen. Eigenlijk was het heel erg leuk. Wat was er leuk aan? Ja, we gingen veel lopen en kletsen en ja, je zag gewoon iedereen zijn lampionnen naar boven gaan en lekker zingen. 1, 2, 3. Waarom was het leuk? Omdat iedereen gaat met de stijgerbuizen en zo spelen. En we gingen ook de Sint Maartenliedje en zo zingen. Ja, je staat te glunderen van genot. Het is één groot feestje voor je, hè? Ja, het is één groot feestje. Nou, aan de achterkant natuurlijk niet altijd. Ik vond het heel spannend met de paarden. Als de paarden is natuurlijk een onberekenbare factor. Het was glad, dus ging ook bijna onderuit. En wat ik ook spannend vond, was de zuil die omhoog ging. Hij ging 12 meter de lucht in en hij mocht maar 4. Dat wist ik, dus het was illegale actie. Daar houden we ook een beetje van. Maar het is allemaal goed gegaan, dus ik ben 20 kilo lichter ongeveer.